Ja, dat vind ik, dat zie ik dan bij mij niet. En zegt dat u zo een keer. Zegt dus, ik heb er aan mijn uit. Nee, zegt dat heb ik niet gezegd. Zegt dus, ik heb er aan mijn oren. Dan zegt er nog wel eens achteruit. Zegt, heb ik er aan mijn hand. En zegt nog anders zitten. Ze kunnen wel een slechte been. Zegt, ben ik nog over of niet? Dan zegt er niet om niet. Ik ben niet aan het schilderen. Ik kom in de dokter, ben ik. Zeg, je assistent, wie bent u? Ik zeg, ik ben Peter Vaassen. Of zegt ze, u stoppen? Ik zeg, ik stotter helemaal niet. Ik zeg, die vader is stotter en is toen een hand en dat vleugel in de geboren, dus wel opgeschreven. Zeg, ik heb last van de weerwolf. Weerwolf, zeg, wat is dat? Zeg, vandaag hoor ik het doen en dan zit het alweer. Ik zeg,
evita psychedelisk bloed. Niet nog meer jongen. Die schoenen mag niet daar in dan niet kleur. Hij is niet gelaten. Zeg dan Helmut van de organisatie van deze ogen. Daar hebben zich stuk gepraktiseerd. Stuk gepraktiseerd door de vraag. Wat kent er nu hier doen op zijn bühne gaan over nog presenteren om van te zeggen, yes, hey, Bowie, dig en door een avond lang denken, midden in de nacht kreeg een begraving. Ik heb het begrepen. De vrouw schrikt zich kapot zitten, wat hebben ze, jong, wat brengen ze een hogere sfeer? Dat zal ze maar weten. Dat herkent in de magen, dat wordt een daal. Dat zie je gauw. Oh, wat zit Helmut Scheisse gauw, met de don en de wauw. En we tracteren de ganze zaal. Zie je het, zie je bloed? Is zo het maar nog steeds aan die piekelen. Wacht van die kant. Jongens, zit hier voor niks op de eerste ring. Kom even niet. Zo, die whisky. Ja. Ja, en nu. Je moet niet blozen. Je moet gewoon... Oh, ja. Oh ja, Piet, dat is dat. Maak je op cd's? Ja, ik hoef geen. Nee, maar 2014, dat is alweer een paar weken aan de gang. En ik moet zeggen, ik wens je van allemaal de beste wensen voor 2014. Ik moet zeggen, ik ben ontslagen geworden. En ja, als ze ontslagen was, dan zit ze de ganse dag achter de computer. En ik ben zeker 7 kilo bijgekomen, want men moet op internet tegenwoordig steeds meer cookies accepteren. Maar ik heb goede voornemens voor 2014. Ik heb met veel om meer te gaan sporten, meer bewegen, gezonder te gaan leven. En ik moet zeggen, ik heb vandaag al 1000 calorieën verbranden. Bovenop met eten vergeten de pizza om te overkomen. Twitter, WhatsApp. En over 3 dat mogen we het wel en niet. Zo, op Facebook zegt dat 50% van de Limburgse mannen die zingen onder de douche. Ja, die andere helft die speelt met silhouetten. Meneer, weet je wat die zingen? Haren, de snor, dat is helemaal ouderwets, de baard, dat is allemaal ouderwets. En de mannen die gewoon zich de borstharen aanscheren en onder de arm, net wie de dames de oksels helemaal half maken. Want
Ik zeg net nog tegen Helmut, ik zeg, dus doe die ook onderscheren. Nee, zit er weer op onder geen badkamer. Wat ik eigenlijk nu wel het schoonste onderzoek vind van 2014. Dat is het onderzoek van de ANWB, want die zijn er in 2014 namelijk al achter gekomen, mensen, dat de meeste ongelukken in het verkeer, die gebeuren als mannen hebben gezopen. Ja, want dan moeten de vrouwen rijden. Ik muug, nee, kraagje. Ik zeg van mij niet. Ik zeg, ik heb tegen lang niet meer gezien. Ja, zegt het, ik heb wiples gehad. Ik zeg, dat ben er ook 10. Dat ze weer fantastisch spel wordt zien als de Schattenkoningin. Het wordt zien met de zakenbuurt. Dit dorp wordt zien als de sollicitant. Het was weer fantastisch in de Stadelpost, maar dit is nu niet oké. Oh nee, Helmut moet er worden. Ik ben gisteren nog met Helmut door het Kaaiersport geweest. Kom ik aan de kast en ik zeg mij 2 keer, het is 1 volwassen en 1 kind. Dan met de Helmut heeft ook een volwassen kind, zeg ik in confidence met. Dames en heren, het is ook een hele Burgondische meetheid, zeg ik. Ik heb nog een restaurant, Kratje Helmut, weet je dat nog een restaurant? Ik heb het gelegen in het restaurant, er zit een chef-kok zitten, dan ga je heel die eten. Dus ik Helmut ben mee. Ik ga nog niet van woord op uitzitten, wordt in hersenspan. Maar dat begint er toch niet, hè. Maar ik moet zeggen wat ze niet weten uit. Maar dat is het op 4 euro. Ik moet zeggen wat vroeger over de hele voetballer in Beek was. Eerste voetballer met witte voet zo'n aan. Dan is het zin op tegen Helmut, dus zoals van de sterspelers in neerzetten, dat stuurt het op. Ik heb 7 man voor wie, we zijn helemaal 7 man bij de stok. Ik zeg alleen voor de keeper, allemaal hier. Sportgemeente met name, dat hier dan nog ketsmeunen met het vallen. Dat is er nog. Tja. Samen met de dames van 3, met het nog. Helemaal.
Hè? Zijn we dan Pruisens gaan langlopen uit de dames erbij en komen in Pruisens gaan langlopen, komen door uit 3 simmers besteld, 3 simmers, en komen door de huis met 2 simmers. Ik zeg, geen probleem, dat is niet geweest, dan met ze nog, orkest, met ze nog. Enfin, die vrouw die loog een paarden werd helemaal met ze nog. Nou, en s'nachts om 3 uur lopen en even niet even een orkest intelligent en nog een dek, want Helmoet en nog een dek, want Helmoet met ze nog. En om 3 uur wordt Helmoet wakker en zegt, god, maar ja, Gert, zegt ik wil naar hellen. Ik wil naar het fruitje. Ik zeg er gewoon in bed, maar dat is er mee vast. In ieder geval, Gert Franke, fantastisch. Dat ik hier weer een bijkoos. Ik heb u zo te vertellen, ik ben weer met een looppunt bezig. Van het komend jaar wil ze weer meedoen aan de wedstrijd. En dan mogen ze weer terugkomen en ik moest dat vertellen. Ja, dames en heren, in ieder geval hartstikke bedankt. Pieter Mas, afwas voor Gert Franke. Dank u wel. Alcoholcontrole, ik zeg, ik heb niks gedronken, nog geblazen en we zitten er nergens dicht. Ik zeg, dat is mijn Sjoerman. Dat is daar iemand uit, ben je nog gestraft. Ik heb een chance van een Sjoerman, die kan wel 12 jaar met kerstmis. Dit jaar wat voor ze binnen. Ik heb een chat van een Sjoerman, maar ik was dus helaas niet zo goed, dus ik heb misschien dat hier. Ik ben al 2 dagen hier op kosten van de organisatie, ben ik hier morgen verbleven en dan word ik nog even metnemen, ik heb een Sjoerman metgenomen van de Belgische Stopje van de Valling in Uilmond. Met Sjoerman beste doe je hier werk, ja, geen probleem, die kan niet netjes eten. Een Sjoerman die kan echt niet netjes eten. Die soep die kunt halen van de balk, de Sjoerman begint te vreten aan de soep. De ganse soep over een trui hier. Ik zie man dat het ook verrekt verzitten door spieren maken en weer zelf in de achterbank. Nou, dat pudding kunt halen van de balk door, dat is ongelooflijk. Dat pudding kunt halen van de balk en de Sjoerman begint te vreten aan dat pudding. De ganse pudding over een trui en ik zeg man dat het verrekt verzitten door spieren maken en weer zelf in de achterbank. Nou, Jan zegt, ik zie hoe je werkt. Ik zeg, je hebt zo'n 300 voor.
gezette jaren. Ja, en die heb ik al vanavond dat die op een wereld wonen. Want die worden enorme joekelige zonnekoppen. Ons mammelgerm die heeft moeten worstelen. Totdat ze 46 centimeter ontsluiting hadden. Bleef ik nog met de oren hangen. Hebben ze halzen voor kop nog een keizersnee moeten doen. Ja, en wat voor een snee. Ze hebben nog treurige dag om met ja te nemen. Zeg, bij de zomerclub betaal ik per jaar 2000 euro contributie. Zeg, 50 euro voor het huren van een zaal. Zeg, 1950 euro voor die jaarlijkse barbecue. Ja, maar vanavond dat ik zomerworstel weer ik laat overal voor voorlaan gezien. Overal voor voorlaan. Ja, want van de zomer natuurlijk, want op het strand in Zeemeningen kwam die vrouw van het zeehondencentrum met Pieter Buren nog neergegaan. En die ging nog de hele middag naakgaaien. Dat is wel de tweede potvis van de Nederland aanspoelt. Zo, nee, maar de grootste worsteling tot nu toe, dat is geweest het vinden van een vrouw waarmee ik samen door één deur koos. Ik stond met haar op het vliegveld en het zweeproep niet goed. Ik zeg tegen haar, tegen de vrouw, ik zeg op dit moment, je wie 1000 euro. Ik zeg als we de keukentafel bio zaaien. Ja, ze was hier in godsnaam met de keukentafel. Ja, ik zeg, er liggen de vliegtickets nog op.